Met 4 hebben is het functioneel om elkaar aan de voet, want daarna loop ik de knibbels op en dan kan ik beginnen te klimmen. Deze leerlingen van het CIOS moeten ervoor zorgen dat er aanst weer record op record brutsen wordt. Maar het zijn zelfs geen leppers, dus ze moeten het eerst leren. De opleiding is een gearworking tussen het CIOS, de Frieske Vierliapboen en de provincie. Er is net alleen een verlet van trainers bij de Sonjep-vereniging in Friesland, maar de sport zal ook promoten worden met lessen op basisscholen. Hij weet zelf wat de vrouw doen. Het is ook belangrijk dat ze straks lessen jouwen in het basisonderwijs. Want wat wij bij Keertsen merken hebben, en dat zul je net oorswijzen verwacht ik, is dat zij een aantal lessen op een basisschool jouwen en dan aansluitend op de Vierliapvereniging. En dan bleef er absoluut bij hingen die zeiden van, maar dit vind ik leuk en ik wil lid worden. En dat is uiteindelijk hartstikke belangrijk. Ja, het is superleuk om te doen. Ik kom te nu de oren voor de eerste keer door, het gaat hartstikke goed. Nou, een mooi waar erbij. Dus super. En er is verlet van Vierliapcoaches, is dat speelt dat ik mooi voor jou? Nou, het is natuurlijk altijd mooi omdat het einde van dat ze erop ziek zijn. Van, oh ja, dan kun je altijd ommelden van, sure, ik heb die papieren en dan, het is altijd mooi. Dan is het al werk straks. Dus, precies. Nou, ik ga wel vanuit. De nieuwe trainers hebben talent, maar een flateke is gauw makken. Nou is het correct zelf al een smakkerd makken. Is het nog leuk? Ja, het is wel mooi. Dus ja, het is leuk nou. Oh, dat wist voor het West op lettermast, hè? Ja, inderdaad, dat zou je net weg gebeuren, hoop ik. Wat ging er mis? Nou, ik liet die stok, houd ik net beet, dus hij klapte weer terug, zien we lippen. Vierliap-corrivee Rimmer Abma jouwt de trainingen. Hij had hege verwachtings. Toch eerst een soort onderwijs te hebben, dan heb ik meer kans dat je goed in boppen komen. En dan zal er uiteindelijk toch altijd weer een kans brutsen worden. Hop, ja, toe maar. En eerste stok, eerste stok. Ja, oké. Goed.